Nou, ik wens je alle mensen, de mensen die naar huis jongen op de televisie, een gelukkig en gezegend nieuw jaar. Ik hoop je al 2019 een mooi en goed gezegend jaar wezen mij. Voor alle mensen, vooral die naar huis jongen. Happy New Year, Happy New Year, may we all Ik moet nog wel wat opraden, maar wish and now and then on the world and every nation. wat valt daar nou weg? Ja, dat zullen we kennen. Iedereen kent qua de goede wens kan wel daar wensje, maar ja, je zult het zelf doen aanmaken, Ieder voor hemzelf. Ik bedoel, er is ook niet meer oorlog en ellende in de wereld. En je slaat waar al je de hassen in. Dus ik zou zeggen dat er nog wat meer liefde en wat meer seks in de wereld weer. Dat zou beter zijn als dit, want zo komt het net goed. Nee, hier nog net ondergang. Ik bedoel, je smiet alles op plat met een portefeuillewerk. Nou, het hele milieu net de bliksem, beesten al je stuur. Steden heel in de bron. Nou, als je het zaal begint, ik bedoel, dan hoe je er net volle goeds van te verwachten. If we don't, we might as well lay down and die. 2018, ja, dat scheelde alles net. Ja, het kon wel minder. Maar ja, je moet je net blij met je mijn derde moes vanzelf. Want het is meestal zo, het is meestal een blinkje voor de deert. De laatste stuiftrekking, als het ze nog gaat, het wordt beter. En dan meestal is een hele kerel beste. En dan slaat hij zelf op het best bliksem. Wie ben er weer? Net verblikken. Dan krijgt hij niet bij een klap. Is goed. Dan zei die man je boven. Ho, jongen. Maar toch een beetje op een voeten staan bij ons. Daar lig ik dan. De meiding in het 4 jaar van. Ja. Je mag zelf. ID-kaart, Frans. ID-kaart. Ik zie dat er wat meer liefde is en wat meer ontspanning en wat goede programma's. Op de televisie hoort deze ondosten, nou, dat is echt net best. Want je ziet een kwaalje voor de hassers nog, ik bedoel, daar komt ook geen goed van. En dan nog wat, letten ze mooie seksfilms zien en zo. Ik bedoel, daar komt verder mee als dit. Je kan beter zien laten hoe het een mens kan meidje, maar je doet je en die hoort niet meer zien laten hoe het een mens kan der meidje. Het bloed moet bij de moorden opvleien. Nou ja, dan kan je net vol goed verwachten van 2019. Dus ik zou zeggen, ieder individu voor hemzelf, jou een goed voorbeeld naar de mensen daar, toon wat meer liefde en begrip hebben qua en respect. En zo zet de schouders eronder dat we er mijnen qua nou wat goed van mij te kennen, zou ik zeggen. Want zat het nog iets, dan werkt het net.